Ter gelegenheid van 5 mei bevrijdingsdag vond er in verzorgingstehuis De Stielen vandaag een bijzondere gebeurtenis plaats. Nou, vandaag is 5 mei bevrijdingsdag en Noorderbreedte is benaderd door het Bevrijdingsfestival Friesland. En zij wilden graag aan alle ouderen in de verzorgings- en verpleeghuizen vrijheidssoep uitdelen. En dat wordt vandaag in heel Nederland uitgedeeld. De soep werd op 4 mei al per watertaxi naar Terschelling gebracht. Eenmaal aangekomen werd het op een echt militair voertuig naar De Stielen gebracht, waar het vervolgens in de middag van 5 mei gezamenlijk kon worden opgegeten door de bewoners. En hoe smaakte de soep? Buitengewoon lekker. Ik noem deze soep verfijnde soep. En ik vind het prachtig dat ons dit in De Stielen wordt aangeboden. En ik heb ook de hongerwinter in Amsterdam meegemaakt. Daar moesten we naar gaarkeukens in het laatste jaar van de oorlog. En dan is dit zo'n mooie tegenstelling. Feestelijke soep. Die vond ik bijzonder lekker. Ja, wat er allemaal in zit, ik heb het op een lijstje gehad, ik ben het kwijt. Maar ik vond het al met al verschrikkelijk lekker. Onder begeleiding van feestelijke accordeonmuziek aten de bewoners hun soep op. Halverwege de vrijheidssoep was het ook nog tijd voor een bijzondere onthulling. Via de boekenboer Aukje Schol kwam de brandaris in het bezit van Willem Smits, die hem vervolgens heeft gerestaureerd en af heeft gemaakt. Nou, de brandaris heeft er in die zin niet zo heel veel mee te maken. Maar ik dacht, het is een mooi moment om op deze feestelijke dag, als we toch allemaal bij elkaar zijn, om even stil te staan bij wat Willem Smits voor De Stielen heeft aangeboden. Met de bevrijdingssoep en de presentatie van de brandaris kijkt De Stielen terug op een geslaagde bevrijdingsdag.